Hey guys, ik ben Noortje. Ik stel me echt nooit voor, what the fuck. Bij deze, mocht je nieuw zijn, ik ben Noortje, maar iedereen noemt me Noor. Nu je er toch bent, abonneer even, join de YouTube fam en welkom bij een nieuwe vlog. Wow. Ik heb deze week echt best wel veel leuke dingen te doen. Dus ik dacht, ik ga gewoon weer even lekker vloggen. Precies over een week ben ik in fucking Spanje. En I can't wait. Die video's komen er vanaf dan ook weer aan. Oké. Het is ook echt al 3:10. Ik had eigenlijk om 3:00 afgesproken. Maar surprise, dat ga ik niet redden. Maar goed, dat is gelukkig niet heel erg. En oh my god. Ik weet dus niet of jullie het zien. Ik hoop dat jullie het wel zien. Ik heb een nieuwe camera. Your girl heeft voor het eerst een big girl camera. Oké. Na 2 jaar op mijn allereerste camera al mijn video's hebben gefilmd, was het wel even tijd voor een upgrade. Hij is echt zo fucking groot. En ik hoef niet meer mijn armen te trainen in de gym, dat is 1 ding. Ik moet echt mezelf aanleren om in de camera te praten en niet in het schermpje te kijken. Want je ziet echt fucking goed dat ik dan naar de zijkant kijk. Dit is mijn oude camera. Ik heb deze toen letterlijk gekocht omdat Monica Geus hier altijd mee vlogde. En deze camera heeft letterlijk iedereen. Hij is ook zoveel fucking duurder geworden sinds het zo'n hype werd op TikTok om hier foto's mee te maken. Dit is echt zo klein vergeleken met waar ik nu op film. Maar dit schermpje zat dus hierboven. En dan, als ik dan naar mezelf keek, dan zag je zeg maar niet dat ik naar mezelf keek en niet naar de camera. Dus ik heb mezelf zo erg aangeleerd dat ik gewoon wel naar mezelf kan kijken. Dat ik het echt even moet afleren, want ik zie mezelf gewoon de hele tijd. Maar ik moet er niet naar kijken. Ik heb ook expres echt zo'n grote lens gekocht, zodat die gewoon breed is. Alsof ik kan letterlijk heel mijn armen strekken. Ik ga dus nu naar Maud. Die heb ik echt al meer dan 4 maanden niet gezien. Terwijl normaal zien we elkaar echt vet vaak. Ze was dus echt heel een seizoen skiles geven. Dus ze is echt nu pas terug. En het is echt zo lang geleden. Dus daar ga ik even heen met Mette. Dit is de outfit. En ik heb dus dit besteld voor op mijn AirPods. Alsof dit zijn gewoon hoesjes die er overheen gaan. Moet er echt zuiniger mee zijn. Gewoon met sporten. Dat er allemaal zweet in komt. En ook gewoon als ik make-up op heb. Dat de make-up gewoon in die stof trekt. Dus nu zitten er gewoon van die rubbertjes tussen. En dat had ik echt zoveel eerder moeten doen. Want het scheelt echt fucking veel. Oké, nu moet ik echt gaan. Let's go! Oh, ze gaat ons echt haten. Hoezo hebben jullie allemaal camera's mee? Hallo! Hallo! Jezus man, zo ver. Je lijkt echt zo mini. Er blijft echt niks van me over, nee. Hi guys, welcome back. Oh my god, je armen zijn echt heel lang. Dit is toch ziek? Wat, kijk dan, ik was er helemaal op. Wow. Oh yeah. Stel me een vraag. Hoe gaat het met je? Ja, dat vind ik wel een goeie, hè? Je lijkt echt nog 10 keer meer ginger zo. Maar hoezo zeg je dat de hele tijd? Het is te verschillen. Oh. Is dat een mond? Opnieuw. Let's go. Let's get nachos. Hey, proost hè. Ik heb iets besteld dat ik echt zo niet nodig had. Ik heb echt sinds vorige zomer een beetje een zonnebrillenkick. Ik vind dat gewoon zo leuk. Ik hou gewoon van mooie zonnebrillen. En ik heb eigenlijk ook pas sinds vorig jaar een paar goede en mooie zonnebrillen. Hoe zeg je dit? Chimi? Ik heb hier een bril van besteld. En hij was echt van 150 euro naar 50 euro, denk ik. En ik vond deze dus heel leuk. En hier he is. Ik weet niet. Ik weet echt niet zo goed wat ik hiervan moet vinden, maar. Oh. Je kan wel echt heel mijn ogen erin zien. Dat vind ik altijd een beetje weird. Maar I really like this, actually. Dit is dus normaal ook niet echt een mega duur merk. Maar voor 50 euro is het echt wel helemaal chill. Ik weet niet. Ik vind de vorm echt perfect. En de kleur is ook leuk. Ik heb ook echt zo'n bizarre dorst. Ik heb met Mette en Maud nachos gegeten. Maar ze waren zo fucking zout. En ik heb gewoon zoveel dorst. Echt al het drinken klinkt op dit moment gewoon aantrekkelijk. Deze limonade is echt de beste limonade die er is. Ik vind dit ook eigenlijk de enige lekkere aanmaaklimonade. En ik neem dus altijd zero. Maar daar hadden ze echt maar 3 of 4 smaken van. En nu hebben ze dus allemaal nieuwe. En dit is watermeloen en aardbei. En normaal ben ik echt niet zo fan van dingen met watermeloen smaak. Maar ik dacht, in de limonade is het misschien wel lekker. Taste test. Oh, dit is best lekker. Approved by me.
morning. Het is echt al zo laat. Ik heb echt veel te lang uitgeslapen. Ik had mijn wekker om. 8:30. En ik heb hem gewoon compleet uitgedrukt. Niet eens gesnoest. En toen werd ik om 9:45 wakker. Dit is echt al een week mijn ontbijt elke dag. Ik heb echt vorige week een keer een bagel gehaald. Bij Bagels en Beans. En dat doe ik echt nooit. En het was letterlijk gewoon de bagel met avocado. Dus dan heb je gewoon cream cheese met bieslook volgens mij. Avocado en tomaat. En ik vond het zo lekker dat ik nu weer helemaal op een bagel train zit. En het is echt fucking lekker. Ik moet over 2,5 uur al in de trein zitten naar Amsterdam. En ik wil nog hardlopen. Dus ik ga even snel proberen hard te lopen deze keer. Normaal loop ik best wel lang in en stretchen en zo. Maar ik denk dat ik gewoon moet gaan rennen vanaf mijn huis. Anders red ik het letterlijk niet. Het is ook al denk ik een maand geleden dat ik überhaupt in Amsterdam ben geweest. Ik ga echt niet meer zo vaak. Alles wat met werk te maken heeft qua evenementen en dingen waar ik bij moet zijn is gewoon daar. Maar ik wil daar niet wonen. Want ik heb daar niks. En het is gewoon 1,5 uur met de trein. Dus ik denk eigenlijk dat ik het niet helemaal moet gaan eten als ik zo ga hardlopen. Dus deze eet ik wel daarna. Ik ben letterlijk zo doorweekt. Ik heb mijn koptelefoon onder mijn jas, want die kan dus niet tegen water. En ik heb echt het raarste rondje ooit gerend. Omdat ik dus maar onder bruggen wilde blijven en gewoon niet te nat wilde worden met die koptelefoon. So, now I'm pregnant. Maar ik heb op zich al goed gelopen en ik ga nu met de bus terug, want ik ben echt nog lang niet thuis. Dit is echt weer zo typisch. De zon schijnt nu gewoon fucking fel. Terwijl ik net echt door de stromende regen heb hard gelopen. Dit lijkt heel heftig, maar het moet nog even uitzakken. En ik ga dus naar Amsterdam, want mijn management zit ook in Amsterdam en daar wil ik af en toe wel even langs. En ik heb een evenement bij een PR-bureau. Ik heb echt met mezelf afgesproken dat ik dat niet meer zomaar doe, want dat zijn niet dingen waar ik zeg maar heen moet. Maar het is wel op zich leuk om erheen te gaan, maar ik wil het gewoon niet meer zo vaak doen, want dan moet ik elke keer op en neer. Maar nu op zich kon ik het combineren en kan ik samen met mensen, wat ik ook altijd wel echt een plus vind, want ik dacht altijd dat ik sociaal heel goed was, maar ik vind het toch om een evenement binnen te lopen in je eentje, vind ik wel echt next level. Als ik zeg maar niet weet wie er zijn en iedereen met andere mensen is. Uitgroeien op dit moment is echt zo bad, maar ik kan letterlijk voor de hele komende week geen afspraak meer maken bij de kapper, terwijl normaal doe ik dat echt 2 dagen van tevoren. It's not looking very cute anymore. Ik kan het niet eens echt goed zelf zien, maar volgens mij ziet het er wel oké uit. Ik ben me ook echt aan het gedragen alsof ik alle tijd van de wereld heb, wat ik eigenlijk niet heb. Dat vind ik wel leuk, als ik dat kan doen. Feeling all your melanin melting through my hands. Your love. Oh my god. Ik heb echt 2 uur sociaal gedaan en dit is hoe ik erbij zit. Het was wel heel leuk. En ik heb een zieke goodie bag meegekregen. Deze was echt zo zwaar. Met echt allemaal chille dingen. Hier ben ik zo benieuwd naar. Dit is van Collister. En ik ken dat eigenlijk alleen maar van die bronzy drops. Maar dit is dus een soort glow spul. Voor op je huid gewoon. Een beetje net als die Sophia May. Collis Glow, denk ik. Droog shampoo. Oh, dit kan ik nou wel gebruiken trouwens. Allemaal zonnebrand van de Lidl. Nog meer pimpelpatches. Deze had ik al heel veel. En oh, nog een kleine droog shampoo. En ik heb een paar Stels meegenomen. Deze heb ik dus vorige week voor het eerst geproefd. En dit is gewoon Icy Lemon smaak van Stels. En dit smaakt gewoon letterlijk naar Icy Lemon. Het is echt heel lekker. En dit is ook nieuw van Stels. Dit is een Classic Spritz. Ik weet niet of dat dan een soort Aperol Spritz is of zo. En ik heb dit. En ik hoor hier altijd heel veel mensen over, maar ik heb dit nog nooit geprobeerd. Dit is die Shark haar ding. Een soort van Dyson. Maar ik heb natuurlijk een Dyson, dus ik weet niet of ik dit echt ga gebruiken of dat ik het gewoon weg ga geven aan iemand. Dus daar ben ik heel blij mee. Maar oh my god, ik ben zo fucking awkward op dit soort evenementen. Vooral als ik wil filmen, dan voel ik me zo ongemakkelijk. Terwijl iedereen die daar is, is van social media. Dus die weten allemaal dat het normaal is als je gaat vloggen. Maar I fucking can't. Ik ben zo fucking onhandig. Ik kan gewoon niks op een makkelijke, simpele manier doen. Alles gaat gewoon de hele tijd mis. Ik ga even nadoen hoe het ongeveer 10 keer is gegaan op dit evenement. En hoe het altijd gaat als ik probeer te filmen. Ik sta hier met een tas, een telefoon en mijn camera. Als ik dingen wil filmen. En een drankje. Dus ik sta al zo. Dan moet ik ook nog dingen gaan filmen. En met mensen praten tegelijk. Ik loop zo rond. En iemand zegt, hoi, ik ben Marijke. En ik zeg,
Hoi, ik ben Noortje. Zo ongemakkelijk. Het allerliefste maak ik gewoon alleen maar video's in mijn eigen fucking huis, waar niemand me ziet. 89 in a small Japanese village. Clear that this guy was no longer trying to remove the corpse, but they held a whip for men. Cut it open in order. Good morning! De laatste keer dat ik voor 7 uur op ben gestaan, dat weet ik gewoon echt niet meer. Het is nu bijna 7:45 en ik heb zo een pilatesles. Ik vind het echt eng, want ik heb het nog nooit gedaan. Het is wel echt vlak bij mijn huis. Ik weet ook niet zo goed wat iedereen aandoet naar pilates. Dus ik heb gewoon nu deze short aan van Elfleet met deze BH van Gymshark. Ik weet ook helemaal niet wat voor mensen daar komen, hoe laat ik er moet zijn. Het begint dus om 8 uur en het is nu 7:45. Ik wilde al zo lang een keer zo'n reformer pilates lesje doen. Want bij mijn sportschool hadden ze altijd wel lesjes pilates. Maar dan was het eigenlijk gewoon yoga op een matje. Ik weet niet wat het dan het verschil was met yoga. Ik weet niet of ik dit kan. Ik heb ook echt 2 dagen geleden zo'n 10-minute app workout gedaan. En ik voel het nog steeds zo erg. Ook dat het niet een heel core lesje is. Maar volgens mij is dat altijd wel met pilates. Ik vind het wel helemaal zo'n wholesome activity. Met mijn gemberteetje met kaneel. En dan daarna lekker naar pilates om 8 uur. Feel like a Range Rover mom. Zonder kinderen wel. Oké, ik moet nou wel een beetje opschieten. Let's go. Pilates review. Ik ben weer terug. Ik vond het wel echt chill. We waren ook echt maar met z'n drieën en iedereen was voor het eerst, wat ik ook echt heel chill vond. Ik zag mezelf ook al helemaal zo'n kamer binnenkomen met allemaal van die Pilates meisjes die echt super skinny zijn, dat dat helemaal bij past. En dan kom ik daar aan met mijn dikke fitnessbenen. Maar het was wel echt heel chill. Er kunnen ook maximaal 6 mensen in een lesje, maar we waren maar met z'n drieën. Dus dat was heel chill. Dus I really liked it. En ik vind het gewoon zo leuk dat het nu ook hier is. Het is echt zo'n Amsterdams ding en ik word zo vaak uitgenodigd door dingen in Amsterdam. Maar ja, ik ga natuurlijk niet in Amsterdam sporten als ik hier woon. Maar ik voel me wel helemaal productief. Het is nu letterlijk 10 uur. Ik heb al ontbeten, een lesje gedaan en daar nog iets gedronken. En ik ben nu alweer thuis. En normaal om 10 uur heb ik echt net ontbeten en aangekleed. Ik wil mezelf echt weer even leren om in een vroege ochtendroutine te komen. Want ik weet gewoon dat ik het zo chill vind. Alleen als ik voor niks uit mijn bed hoef te komen, dan ben ik er zo ongemotiveerd voor. Ik ga even douchen. En dan moet ik hier echt een beetje opruimen. Want ik zie letterlijk de fruitvliegjes hier vliegen, omdat ik gewoon echt mijn huis moet opruimen en schoonmaken. Hallo! Het is alweer even geleden dat ik met jullie heb gehad over ASN. Ik ben weer helemaal een workout, gym girly, pilates girly, wat je het wil noemen. En ik laat het niet meer in elke video of elke keer zien, maar ik neem wel echt elke dag wel iets van mijn supplementen. En die van ASN zijn gewoon de beste die ik tot nu toe heb geprobeerd. Als je sport en je wil je eiwitten behalen, dan is het gewoon best wel handig om eiwitsupplementen te gebruiken. Het hoeft niet, maar het maakt het wel zoveel makkelijker. Mijn obsessie met de Ice Clear in Cherry is nog niet voorbij. Ik heb zoveel verschillende supplementen dat ik bijna nooit iets opmaak. Maar dit maak ik echt zo snel op. Dit is Ice Clear, echt de makkelijkste manier om eiwitten binnen te krijgen. Je mixt het met water en dan heb je gewoon een soort limonade eiwitshake. Het is fantastisch, dit is mijn favoriete smaak. En ik ben dus ook weer echt fan van de Flexpresso. Dit is eigenlijk gewoon eiwitpoeder met koffiesmaak. En ik vind ook de normale koffiesmaak het allerlekkerst. Als je dit mixt met melk en ijs, perfect. Vroeger had ik echt elke dag eiwitrepen. Dat doe ik niet echt meer zoveel, maar deze smaak vind ik wel echt zo lekker. Dit is de hazelnut Noga. En ik weet niet waarom ik dit nog niet echt had geprobeerd. Maar deze zijn echt zo fucking lekker. Het zijn sowieso echt een van de beste eiwitrepen die ik ooit heb geproefd. Dus dat zijn mijn recent faves van eiwitsupplementen. En er gaat dus vanaf morgen om 12:00 PM een nieuwe sale live bij ASN. Dus woensdag 1 mei om 12:00 PM krijg je 20% korting op alle eiwitten en voeding met de code Noortje. En daar valt dit dus ook allemaal onder. Maar mocht je deze zomer je eiwitdoelen willen halen, dan zijn dit de producten die het voor mij heel makkelijk maken. En dus morgenochtend met wat extra sale, namelijk 20% met de code Noortje. En dat was het. Ik heb eindelijk mijn parfum weer opnieuw besteld. Dit is echt mijn favoriete parfum ooit. Die Libre van YSL. Oh my god, dat deed ik echt vol in mijn gezicht. Parfums de laatste tijd zijn zo belachelijk duur geworden. Want ik wil dus ook heel graag Miss Dior van Dior. Maar die is echt fucking
80, 90 euro voor 30 milliliter. Deze was trouwens ook echt 80 euro. Maar deze gebruik ik zoveel dat ik het echt... Ik moest deze gewoon weer hebben. Ik had het ook al op Insta gezegd, maar ik vond dit zo grappig. Ik zag dus wel dat er een test erbij zat van 10 milliliter. Wat best wel veel is natuurlijk. Maar toen kwam het dus aan en het is letterlijk gewoon... Hetzelfde flesje, maar dan een mini ervan. Ik vind dit toch zo leuk. Ik vond het gewoon heel grappig dat het ook precies in zo'n flesje kwam. Hallo? Hallo? Wil jij misschien eens de deur komen openmaken? Oeh. Nieuwe camera. Ja, ja. Het is vandaag de dag dat het fucking 25 graden is. Op een zaterdag. Ik heb hier letterlijk de hele week naar uitgekeken. Ik heb ook de hele week tegen iedereen gezegd... Oh my god, ik kan niet wachten op zaterdag. Fucking 25 graden. Als je dat tegen me zegt, dan ga ik me er gewoon op kleden. Dus ik heb de meeste zomer outfit aan die je maar kan bedenken. En ik heb nu gewoon mijn Essex aan. Wel met Nike sokken, wat natuurlijk echt absoluut niet kan. Maar dat was even het enige wat ik had. En als het lekker weer is, moet ik mezelf echt eraan herinneren om gewoon een zonnebril mee te nemen. Dus dit is die nieuwe. Dus die gaat sowieso mee. Het is nu 2 uur. Echt het warmste punt van de dag. En ik heb dadelijk een afspraak om mijn nagels te laten doen. Maar ik moet het echt nog laten doen voordat ik naar Malaga ga. It's time. Al mijn vriendinnen hebben me uitgelachen om deze nagels. Ik vond het wel leuk. It's finally time to say goodbye. Er is ergens ontstaan dat het op dikke kevers lijken. En nu kan ik het niet meer niet zien. Dus it's time for them to go. Ik twijfel altijd zo erg over mijn nagels en wat ik wil. Maar ik wil een beetje een summery. Dit is echt zo'n herfst-winterkleurtje. En ik vond het nog 1 keer leuk. Maar nu is het tijd voor zomernagels. Ik hoop dat ze zoiets hebben met roze glitters. En anders ga ik daar waarschijnlijk een hele overhaaste beslissing maken. Altijd als ik bij de nagels zit voel ik me altijd zo gepusht om heel snel een kleur te kiezen. En dan wil ik ze niet tot last zijn om iets langer te kunnen kijken. Maar goed, nagels laten doen is fucking duur. Dus ik moet mezelf echt forceren om even goed te kijken wat ik wil. Dus dat gaan we even doen. En daarna is Mette ook ongeveer klaar met werken. Dus dan gaan we even lekker in het park zitten. Want ik heb de hele week al gezegd dat ik de hele dag met dit weer in het park wil zitten. Dus dat gaan we doen. Dus ik heb alvast wat spullen gepakt. Ik vind het echt de leukste activiteit als het lekker weer is om gewoon in het park te zitten en een drankje te drinken en een spelletje te doen. Maar ik heb dus bijna geen spelletjes. Vergeet de laatste tijd echt om spelletjes te doen, terwijl ik dat altijd zo leuk vind. Dit is echt mijn lievelingsspel. Als iemand vraagt of ik iets wil een spelletje van doen, dan wil ik altijd dit doen. Pimpampet. Zo'n ouderwets spel, maar ik vind het gewoon echt altijd leuk. En ik heb er nog één gekocht. Dit was vroeger echt mijn fucking favoriete spel, maar ik heb het al zo lang niet gedaan. Harley Golly. En ik heb nog echt wat random dingen die nog in mijn koelkast lagen. Humus. En tomaten. En de rest moet ik even nog halen. Ik ben benieuwd hoe lang het duurt voordat ik het koud ga krijgen. Maar ik ga gewoon niet toegeven aan dat ik dit niet aan kan. Want ik wil dit gewoon aan. Cue de nail montage. Dit volgende stuk valt echt helemaal niks van te maken. Maar ik vond het wel grappig. Dus ja. Nou, het is 20 graden in Nederland. Hallo. Hey. Wauw. We hebben allemaal rare drankjes gehaald. We hebben de Stels Classic Spritz. Maar ik weet niet wat dat moet betekenen. Of het een Aperol Spritz is. Met is mij ondertussen aan het filmen. Oh, ik vind het niet zo lekker. Wat smaakt het mij? Deze ook niet zo lekker. Nou, goede review dit. Love the review. Wel, sponsor me. Ik vind het best wel lekker eigenlijk. Pina colada. Oeh, nee. Nou, de review, we doen wel gewoon een biertje. Nee, grapje, deze was wel echt lekker. Wie jeuk. Ik zat echt een beetje dik aan het worden. Oh my god. Wow. Oh my god. Oh, we hebben echt veel. Dit is echt zoveel van hetzelfde, maar dit was echt heel goedkoop. Oh. Hij is heel lekker. Pineapple en passion. Ik ga weer naar de shirt. Heb jij deze ook? Ja. Taste test. Oh, dit is wel lekker. Dit was echt precies de dag die ik gehoopt had om te hebben. En het is ook pas 9:15. Maar ik ben zo moe. Het voelt echt alsof het 12:00 s'nachts is. Als je de hele dag gewoon lekker buiten bent geweest en dan s'avonds in je bed kan gaan liggen. Dat ligt echt zo lekker. Ik ga echt fantastisch slapen. Ik ben ook echt fucking blij met mijn nieuwe nagels. Deze kleur is altijd echt mijn go-to als ik niet nude of iets roods heb. We gaan denk ik nog even de Verraders kijken. Daar heb ik echt zin in. Ik zit echt zo erg in dat programma dit jaar. En daarna ga ik zo fucking lekker slapen. Het is nu zaterdagavond en ik ga letterlijk maandagochtend al op vakantie naar Malaga. Waar ik echt, oh, ik kan
fucking niet wachten. Dus, ik ga deze video hier afsluiten. Dit was weer echt een fucking random vlog. Maar soms vind ik dat ook wel gewoon leuk om een beetje mijn normale leven aan jullie te laten zien. En ik ga dus bijna weer naar Spanje, waar ik ook weer video's ga maken. Dus als je dat niet wil missen, vergeet dat niet om te abonneren op mijn kanaal. Ik hoop jullie heel graag weer in die video's te zien. En ik wil jullie bedanken voor het kijken naar deze video. Laat me vooral even weten wat je ervan vond. En dan zie ik jullie hopelijk volgende week weer. Doei!